come on and go, with magical rides on the flow, flows with magic for everyone, it's here that starts the fun. Come on and go, with magical rides on the flow, flows with magic for everyone, a new video every week. Hey, hallo en leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video van Magical Rides. We zijn hier aan het Efteling Grand Hotel. Ja, we zijn dus in de Efteling. En we staan hier al gelijk te wachten voor de eerste meet and greet van de dag. Dat zijn normaal gezien Thomas en Roodkapje. En normaal gezien is hier vandaag heel veel extra entertainment als het weer mee zit. Het heeft al een beetje geregend, een beetje heel hard geregend. Maar normaal gezien zou het toch veel... Zouden we toch heel veel leuke dingen kunnen zien. Ja, Roodkapje die ging even wandelen. Die ging eigenlijk richting de wolf gaan of zo. Echt niet goed bezig dan. Hè. Dus Assepoester kwam op de plek. Was wel leuk, want ik had haar eigenlijk nog niet zo heel vaak ontmoet. Dus we hebben een foto staan met Thomas en Assepoester. Dat is hier. En we zitten hier nu bij Pol's keuken. Pol is dus de persoonlijke kok van... De koning die dat prachtige kasteel hier achter ons heeft. En we gaan eten van zijn pannenkoekjes. Het was echt super lekker in het restaurant van Pol's keuken. Pol, super lekkere pannenkoekjes. Wat ook een voordeel is, ze waren zowel lactose als glutenvrij verkrijgbaar. Ja, zelf, lactose is een probleem voor mij. Dus ik was heel blij met dit. Nu, in het kasteel, daar woont niet alleen een kok, maar daar woont ook een tovenaar. En die tovenaar, die komt zo dadelijk naar hier voor een meet and greet. Dus die gaan we even meepakken. En dat is de tijd om naar het volgende entertainment te gaan. En dat zijn namelijk Max en Moritz. Die komen daarachter op het Max en Moritzplein. Superleuk, al die entertainment. Nu, over entertainment gesproken, een vriend van mij heeft een entertainmentbedrijfje opgestart en heeft gevraagd van, kan je het er even over vertellen en voor vrienden doe ik dat graag. Dus Kurskoffer heet zijn entertainmentbedrijfje. Hij belooft een heel leuk entertainment aanbod voor zowel jong als oud, voor mensen met of zonder een handicap. Het maakt allemaal niet uit, hij kan aangepast entertainment brengen voor iedereen. Neem zeker een kijkje op de Facebookpagina van Kurskoffer. Het logo zie je hier. En wie weet heb je binnenkort wel een magische ervaring bij je thuis of bij je bedrijf of weet ik veel waar. Goed, ik ga je wachten op Pardoes de Tovenaar en dan richting Max en Moritz. En zoek een leiding bij. Zo, we zijn hier nog in Symbolica en Pardoes is gelukt. Foto's hier en nu moeten we heel snel zijn, want de tijd is kort en er is super veel te doen hier in de Efteling. Zo, we zijn aangekomen in eigenlijk wel een van de mooiste stukjes van de Efteling, vind ik dan. Het stukje van Max en Moritz leven met bakkerij Krummel. Die kan je echt super lekker eten. Daar hebben we de attractie van Max en Moritz. Die staat hier al enkele jaren. Ze raast voorbij. Maar wat hier niet altijd is, is een meet and greet met Max en Moritz. En zo dadelijk komen ze hier aan in een vliegmachine. Dus ik ben wel heel benieuwd om hun eindelijk eens te ontmoeten. Ah, de kat! Ah, de
amai, we hebben al echt super veel dingen gezien. We hebben Max en Moritz gezien. Dat was echt super, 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 super grappig. Ook super moeilijk om een foto te maken met hun, maar het is gelukt. Foto's hier. Dan hebben we ook, even denken, de charlatans gezien. Ook echt heel leuk om te zien. Foto's hier. En we hebben ook de gin gezien. De gin van Fata Morgana. Nu, grappig weet je, Daphne, mijn nicht, die jullie misschien wel kennen van Holy Rosita. Ja, vroeger gingen we met heel de familie elk jaar naar hier. En zij noemde die altijd stinkpateetjes. Omdat hij zo van die heel grote voeten heeft. En zij dacht, ja, die zijn voeten gaan stinken. Hè? Dus ja. Nu, dat was net Python Pietje. De Python Pietje Sterke Staalshow. En zij speelde het liedje van de Vliegende Hollander. En toen dacht ik van... we gaan onze eerste attractie van de dag doen. De Vliegende Hollander, die is ook vernieuwd. Dus ik ben echt heel benieuwd om de vernieuwde versie te zien. De vernieuwde versie is eigenlijk hoe de attractie zoveel jaar geleden bedoeld was. Maar toen konden ze dat niet bouwen. En nu is het wel zo gebouwd. Dus ja, echt leuk om het nu te ontdekken zoals het hoorde. Ja, de Vliegende Hollander. het was heel druk. Echt enorm druk. Maar gelukkig, gelukkig is de beste achtbaan van de Efteling echt recht tegenover. Die doe ik eigenlijk nog liever als de Vliegende Hollander. Joris en de Draak. Ik ben benieuwd of we deze keer wel onze... ja, ondertussen misschien 8008 dukaten krijgen. Want... Ik moet nog heel wat krijgen. Een rente hier. Ja, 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 het is niet goed, het is niet goed. Hè. Maar wat wel goed is, is deze baan. Ja, alleen al die muziek van Joris en de Draak, daar wordt hij gelukkig van. Dat is zo, zo, zo goede muziek. Ik hoor die echt graag. Ba, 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 ba. Wat een super fijn baantje blijft het toch, hè? Ja, super heerlijk. Wat moet ik zeggen? Ik denk dat de zeteltjes iets minder zacht zijn. Vroeger waren ze echt super zacht, ze zijn nog zacht. Maar ik vind dat ze minder comfortabel zijn. Ik wil ze niet meer in mijn living staan hebben, zo simpel is het. Nee, maar voor de rest heel leuke attractie. Blijf zo. Oh ja, en voordat ik het vergeet, ja, geen dukaten voor ons. We hebben ze niet verdiend. We zijn verloren. We zijn dik verloren. Maar ja, goed, ik heb toch nog altijd die andere 8008 dukaten te goed. Dus moet toch eens even ergens gaan halen. Ze hebben dat met opzet gedaan. Ja, ik denk dat anders niet betalen. Nee, helaas. Dat is de reden. Ze konden mij gewoon niet meer uitbetalen. Nee. Ja, jammer, want anders zou ik hier een abonnement kunnen kopen. Als ze het wel kunnen betalen, kan ik direct dat geld uitgeven aan een abonnement hier. Maar ja, goed. Ik heb het niet, hè. Ik heb het niet. You better hide your feelings, get out while you can.
performed in Las Vegas, Sao Paulo, Helsinki, Johannesburg. But this is our favorite place, Kate's Table. We are the Red Noses Boogie Boys. 'Cause I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Zo, we staan hier dus nu aan Ravelijn, waar Rave Ruiters zullen zijn. Ja, superleuke show. Het is wel eens de laatste jaar toe, dus we gaan er eens extra van genieten. Nu, we zijn net ook naar het zomerstrand geweest van Carnaval Festival. Daar was een heel leuke show, de Red Nose Boogie Boys. We hebben er ook een foto gehad met Prinses Pardijn. Foto zie je hier. En ik hoop dat we straks nog een foto hebben met enkele Ravelijn-bewoners. Ja, kei leuk, de tijd vliegt hier enorm. Ben ik nog iets vergeten? Dat weet ik niet. Ja, ik was nog iets vergeten. Toen we naar hier liepen, zagen we in één keer een poppenspeler rondlopen. Hij was aan het rondlopen daar, dus we hebben er een snel foto bij genomen. Hij had zijn aapje niet bij, jammer genoeg. Maar ja, aapje moet ook rusten. Hè. We zijn hier binnen in de arena van Ravelijn en we zitten eigenlijk terug op de oude plek van vroeger. Die plek daar is beter eigenlijk. Daar heb je echt een zicht op het theater. Maar nu hebben we wel een backstage zicht, dus dat is ook wel leuk. Helaas is er na deze voorstelling geen meet and greet. Omdat er meteen na de show het diner is met de Ravelijn figuren. Maar de rest van de show is wel een meet and greet. Yeah.
Ja, we zijn hier op het Antropiekplein. Dus eigenlijk ja, het meest originele plein van de Efteling. Zo zag het hier eigenlijk vroeger ook uit. Fantastisch mooi om te zien. Ja, ik vind dat heel mooi. Ook om te weten van dat mijn mama en papa hier vroeger als kind gespeeld hebben. Mijn oma en opa hebben hier nog gespeeld vroeger. Dat is super leuk om te weten. We zijn net terug van de Ravelijn. Ja, sowieso zaten we alles als normaal. Maar de show was ook alles als normaal. Heel hard aangepast. Veel nieuwe effecten. Heel ander verhaal weer. Ik had eigenlijk op een bepaald moment zelfs niet verwacht dat ik Graaf Olaf nog zou zien. Ik dacht, die gaan we gewoon overslaan. Maar ik kwam in ene keer dus. Ja, bijzonder. Helaas geen meet and greet nu. Maar er zijn nog twee shows vandaag. En die hebben wel een meet and greet. Dus die gaan we wel proberen te doen. En er zijn nog een paar heel leuke shows. En nu gaan we hier een frietje eten. Bij de Smulpaap. Achter mij. Smulpaap. Hier ergens achter mij. Super lekkere frietjes. Een friet speciaal. Dat is lekker. Zo, we zijn hier nu in het Sprookjesbos. Waar dat ook ja, het echte kasteel van koning Samson staat. Foto zie je hier. Ja, altijd heel leuk om dat te zien. Nu hier in het Sprookjesbos is een show. Een avond met Wolf. En hier vertelt Wolf het echte verhaal van Roodkapje. Dus keileuk. Ik ben echt benieuwd naar deze show. Had ik maar iemand om op te kouwen. Van te houden, ik blijf me helemaal van slag. Het twee zachte poten om haar in mij heen, op mij heen. In mij altijd beschermen zouden. Ik voel me zo verbond alleen. En met z'n allen komt ie in mij. Beschermen zou ik. Ik voel me zo verbond. Ja. Ah. Dank u wel. Ja. Ja, had ik al gezegd dat ik alleen was? Ja, nou, ik denk maar niet dat de kabouters eens een keer gezellig op de thee komen. Of dat Assepoester een keer komt ganzen worden. Wel nee, ik ben namelijk de grote boze wolf en daar doet iedereen met een grote boze boog omheen. En waarom? Het zijn allemaal roddels en een achterklap. En daarom, lieve, fijne, heerlijke mensen, wil ik vandaag van de gelegenheid gebruik maken om mijn kant van het verhaal te vertellen. Ja, want iedereen kent wel het sprookje van Roodkapje en de wolf. Toch? Ik vroeg toch? Kijk, dat lijkt er meer op, maar velen hebben er een verkeerd beeld van. Ja, zo denkt iedereen dat ik Roodkapje zou hebben opgegeten. En niet alleen Roodkapje. Nee, ook grootmoeder zou ik hebben verslonden. Ja, maar wacht even, waar staat het nou? Ja, hier, kijk. Met huid en haar. Jasses, een oma. Wie lust er nou oude taart? Langs het pad, achter bomen. Het maakt niet uit waarheen, volg ik jou, wat met jou in mijn buurt ben ik nooit alleen. En daar verschijnt ineens de jager, ja ik schrok mijn ongeluk. Jagers zijn namelijk dood tegen mensen, daar moet je van uitkijken. Voordat je het weet, heb je deze kogel door je kont. Dus ik verstopte me snel, hier achter een boom. Ach, die was afgehakt, dus ik pakte een tak. Takje. En je voelt je verloren als je mij moet verliezen. Dus ze mag nog niet schieten, nee, want ze kan me niet missen. Oh. Ach, ze kan me niet missen. Langs het pad, achter bomen. Het maakt niet uit waarheen. Volg ik jou, wat met jou in mijn buurt ben ik nooit alleen. Goedemiddag jager, hoe maakt u het? Ja, de jager wilde me dringend spreken, want er werden 6 geiten vermist. En of ik daar meer van wist? Ik bedoel maar, ik krijg altijd de schuld. Ja, wat moet ik nou met 6 geiten? Hè? Een kinderboerderij beginnen? Roodkapje! Ja, wacht.
Opzij. Maar plaats. Ik heb echt ongelofelijke haast. Opzij. Hallo. Ja, maar plaats. Ik ben alles te laat. Ik heb het maar een paar minuten. Ik wil het niet zo. Ik moet daar gaan zitten. Ik moet daar gaan springen. Ik kan hier nu niet langer. Een groot applaus. Ja, Billy, je mag hier komen staan. Ja, Billy, ik heb iets voor jou voorbereid. Ja, hier op dit papiertje staan namelijk 3 zinnen. En die moet jij zo meteen precies zo zeggen. Want dit is wat ze zei. Afgesproken. Niet voorlezen, hè? Ja, nee, niet vooruitlezen bedoel ik. Want dan verraad je de clue. Goed, Billy, ik ga even in bed liggen. Zo. Zo, en toen werd er nog even iemand naar binnen gedragen. Hallo? Ja, neem je tijd. Ik wacht wel even, ik lig wel lekker. Zo, en toen kwam zin. Ja, het is wel leuk als u dat met z'n allen doet. Komt-ie, toen kwam zin. Geweldig, Billy, zin in. Kunt u het horen daarachter? Oh, Billy, schreeuw nog maar wat harder. Nou, kind, ja, die groeien door als je ouder wordt. Ja, wat moest ik zeggen? Wist ik veel? Ja, en toen kwam zin. Nee. Geweldig. Ja, zin 2, Billy. Ja, kind, ik ben gewoon heel blij om jou te zien. Pure paniek. En toen kwam het. Zin. Ja, kind, dan kan ik jou beter opeten! Knobbel, knobbel, knuisje, hier staat een tent en geen huisje. Ja, we zijn hier in het Spookjesbos. We hebben net een avond met Wolf gezien. Dat was echt een superleuke show. En ik had geluk, want ik kreeg ook nog een foto met de Wolf. De foto zie je hier. Ja, en nu gaan we hier nog even rondkijken in het Spookjesbos, hè. Wat ik trouwens volledig vergeten te zeggen was, in een avond met Wolf zat ook een liedje van Stef Bos, ja, Joop Meijermoes, dus weer een linkje naar Samson. Ik probeer hier toch altijd een link naar Samson te zoeken als ik hier ben. Ja, dus ja, keileuk. Het liedje was Door de Wind, Door de Regen, een liedje dat Stef Bos origineel maakte samen met Ingeborg van Schuif Af, de grote tegenhanger van Samson. Het is nu een aantal jaar geleden ook nog door een Nederlandse artiest heruitgebracht. Dat weet ik, maar hoe haar naam is, dat weet ik niet. Maar ik ken natuurlijk het origineel van Ingeborg. Een hele dag in de Efteling en we gaan nu pas aan de tweede attractie beginnen. Ja, je kunt hier echt van entertainment naar entertainment lopen. Wat gaan we doen? We gaan de virtuele droomvlucht doen. Die is pas vernieuwd. Sinds kort kan je
eigenlijk de huidige rit, of vlucht eigenlijk, ook virtueel doen. Dus dat is keileuk. Ja, hier kan je een foto met een elf nemen. Ik heb die te straks genomen. Ik heb geen idee of ik die al heb laten zien. Dus ja, moest ik hem niet laten zien. Hier. Maar de droomvlucht, ja, superleuk. Blijft gewoon super leuk. Je ziet duidelijk dat het een nieuwe versie is. Want de beelden zijn echt veel beter dan ervoor. Ja, goede vooruitgang. Ja, ik ben fan van dit systeem. Ja, we zijn net heel snel naar Ravelijn gegaan. Alleen voor de foto, want de show hadden we natuurlijk al gezien. En tijd is kort, heel kort nog zelfs. Deze morgen zagen we Ridder Thomas. En nu zagen we, even uit het hoofdje, Emma, Lisa, Maurits en Joost. Dus we hebben eigenlijk de vijf ruiters, de vijf broers en zussen, zeg, op één dag, allemaal, keileuk. Fijn. Zo, we eindigen onze video op de plek waar hij vandaag begonnen is. Hier aan het huis van de 6 zintuigen, 7 zintuigen? Ik weet niet, een huis met zintuigen. Het zal wel 7 zintuigen, want 7 is natuurlijk een sprookjesnummer. Moest ik het fout hebben, laat me weten. Het was een fantastisch leuke dag hier in de Efteling. Jammer dat het een beetje nat begonnen is, maar ja, dat is het weer. We zijn al 1 september, dat betekent dat veel van jullie al naar school zijn of heel snel naar school gaan. Heel veel plezier, succes bij jullie nieuwe schooljaar. En wij gaan gewoon verder met leuke video's maken. Ik vond het een fantastische dag hier in de Efteling. Ik hoop dat we volgend jaar terug kunnen komen, want Efteling blijft leuk. Efteling is een wereld van wonderen. Ja, ik kom hier al mijn hele leven en het blijft gewoon leuk. Goed, hopelijk vonden jullie het een leuke video. Als het zo stinkt, dan zeker jullie een duimpje omhoog. Vergeet ook zeker niet te abonneren als je het nog niet gedaan hebt. En graag tot de volgende keer. Dag!